Tamboermajoor Driesens meldt het drummeester van Schutterij Sint-Johannes Sint-Clemens de Merkelbeek met optochtnummer 22 present om deel te nemen aan de korpswedstrijden hier op het Bondsfeest in Montfort in de tweede divisie. Wij zullen voor u ten gehore gaan brengen Stilstaan het werk Emanon Mars van de heer K. Nijssen, gevolgd door Lopend het werk Straightforward van de heer Van Zanten. We hebben overigens vandaag geen bekkenis bij ons. Emanon is dan stilstaan. We wensen u heel veel succes toe en laten we dan beginnen. Dank u wel. Terug.